Beautiful Gate viert het hier nog haar een 30-jarig jubileum. En hier in de studio is Toby en Aukje Brouw van Beautiful Gate Nederland. Echt een van de je bent oprichters, hè? Dat klopt heel wel, ja. En ja, je kan dus vers wat vertellen wat Beautiful Gate is. Jawel, dat denk ik wel. Nou, ik zou zeggen, Toby, begin. Nou, best. Ja, nog wel eens hartelijk fijn dat we, mooi dat we verder mij joert. En ja, het is ooit begonnen 30 jaar geleden. Ja, kijk daarvoor, denk ik. Hebben we toch wel trouwens een zendingsdroping hebben we ervaren dat God is erop om zendingswerk te doen in Zuidelijk Afrika. En dat is begonnen in 1991. En we zijn begonnen met een project voor Streetband. En dat leidt ook door met een project met HIV en AIDS kinderen. Dus dat was in feite het prille begin. Dus we werden toen in de trein. En we zijn toen in 1991 voortgegaan met 3 bandjes en zo'n koffers. Okay. En dat was het begin van de start van Beautiful Gate, zeg maar. En dat is in 1994 begonnen. En je wijnt er nog steeds ook in de... Ja, we wijnen nog steeds in Kaapstad. En dat is zeker wat sabloen. Ja, want uw band bent er natuurlijk. En wie uw kleinkinderen ook. Dus ja, bij de Lisband binnen, dat was ik wijzen. Ja. Dus het is wel uw thuis. Ja, we hebben eigenlijk het 2 tussen. Eigenlijk ja, want ik krijg ze toch nog een beetje waarom, hè, naar de roots. Ja, we bloeien Fries. We hier van de week in Dokkum dat iemand nu zei, je praat Fries zonder Engels. Ja. Maar ik zei, we praten nog steeds Fries, thuis onder qua. Dus ja, dat gaat er net uit. Nee, nou dat is hartstikke mooi natuurlijk. Hè. Dat mag je zelf een beetje horen, ik voor de band natuurlijk. Ja. Ja, en dat, nou, ik denk net wat af de bandjes daar Fries praten, denk ik. Dat gebeurt niet. Nou, je, een beetje. Als ik bij hier kom, dat is gewoon een kwestie van een paar dagen. Dan praten ze wel Fries, maar er zit wel een heel zwaar Engels accent in. En je verstaat natuurlijk heel wel. Ja. Dus dat is wel heel mooi. Dat is wel mooi. Ja. Nou, het is een heel goed doel. Hè? Beautiful Gate. Je mag een beetje zijn van, nou, werd het eigenlijk op baseerd is eigenlijk. Het is eigenlijk een organisatie. Ja. Maar het is een hele grote organisatie, net in Nederland, hè? Klopt, we zijn dus ooit begonnen in Zuid-Afrika. En in 2001 ben de mensen van een organisatie Buurskam van Toon Aukje helpen. Want wie wil echt graag opzetten in Lesotho bijvoorbeeld. Nou, die mensen hebben het geholpen. Maar die had zelf al je dingen. Die had gewoon zwaar dat ze lokale besturen opzetten. Mensen echt gewoon stelden. Nou, en in 2002 is een project ontstaan in Namibië en later in Zambia ook. Ja. Maar al die projecten zijn in feite gewoon al jaar autonoom. Dus ieder had zijn eigen bestuur. Ik verantwoordelijk voor zijn eigen fondswerving en zo. Dus zo is dat in feite groeit. Ja. Maar het draait natuurlijk, je moet wel centenbroeken daarvoor, denk ik. Ja. Dat ook. Ja, Beautiful Gate Nederland stiet er echt voor om een stukje bekendheid te gaan hoe het werk wat de dingen wordt. Ja. En die doe ik de rol van fondswerving hier in Nederland. Dus wie zegt het altijd van Beautiful Gate Zuid-Afrika? Ja, wie maakt u zijn handen smarig? Maar uw ruggengraat is toch wel Beautiful Gate Nederland. Daar krijgen we een stukje bemoediging van, een stukje financiële ondersteuning en ja. Ja, ook zelf van fondsenwerving. 30 jaar jubileum, daar zit natuurlijk ook wat op de planning. Want dat is natuurlijk ook iets om wat yield binnen te halen, denk ik. Ja, we gaan we willen dit 30 jaar jubileum vieren op een sportieve manier. Dus Toby en ik kunnen 3 dagen 30 kilometer rennen. En we willen graag €30.000 bij elkaar werven voor 3 verschillende projecten in Kaapstad. Nou, en hoe maakt het barren dan, Toby? We gaan al een begin maken. We gaan het bedrijfsleven vrij uit deze regio. Dat ik mij sponsoren willen. En dat heel goed reageren we aan. Nou, is dat ook al zijn we beginnen zelf 3 dagen te keuren. Zo'n 2028 en juni. En dan 30 kilometer per dag. Maar we willen 30 mensen mij keuren laten. Wel een beetje het idee van Maarten van der Weijden toen een paar maanden of een vorig jaar. Dat soort idee. Ja. Hier is mensen mij te zwemmen. Nou, dat doen we dus net. We vragen mij te keuren. Maximaal 30 per dag. En we hebben ongeveer 15 per dag die mij keuren. Maar daar kennen we 15 per dag bij. Ja, dus dat is een plan. Ook hetzelfde onderwijs. Ik voor u om een beetje te praten met andere mensen natuurlijk. Ja, en stel voor, vijf mensen die luisteren en denken van, nou, het lijkt me wat, om mij erin. Wij maken ze dan op jou ook. Ze kunnen gewoon naar je website gaan, beautifulgate.nl. En die is een blokje van aanmelden. En dan gewoon op klikken. En dan hebben we gegevens invullen. En ja. En nog komt het. Ja, €30 kost het dat om mij te doen. Dat is dan ik de sponsor. Dus de rest net alleen, maar de werfstuk sponsors. Ja. En dus zo eenvoudig is. Klik op de aanmeldingsknop op de website. Ja, je gaat willen, je bent een mijn kwam, maar je hebt iets goeds dat worden voor €30. Ja. Nou, 1 keer website?
beautifulgate.nl. Nou, dat we je samen te maken. Hier dan. En ik wens je een heel veel succes daar. En ik hoop toch om een mooi wagen. Dat hopen we ook, ja. Het is beter,